Het is vandaag maandag 11 november 2019. Wij zijn hier bijeen in de Sociëteit de Witte in de mooie pleinzaal voor de 37e bijeenkomst van de Tilburg University Society over een belangrijk onderwerp, christelijke waarden in economie en samenleving. Dat is voor een universiteit als Tilburg University natuurlijk als bijzondere universiteit extra belangrijk. En we hebben twee eminente sprekers. De eerste spreker is Carola Schouten, minister van Landbouw en vicepremier in het kabinet Rutte 3. Die vanuit haar christelijke waarden de politiek is ingegaan en ook daar haar idealen probeert te verwezenlijken. En daarnaast hebben we professor Lans Bovenberg, hoogleraar economie aan de Tilburg University. En die zal vooral ook duidelijk maken wat hem drijft in de beoefening van de economie en het dienen van de samenleving. En daarna vindt de discussie plaats onder Chatham House Rules. En vanavond spreek ik over onder andere het christelijk sociale gedachtegoed, maar ook wat het voor mijzelf betekent. En als ik dat doe, dan moet ik eigenlijk denken aan mijn oma. En mijn oma die spaarde voor de VU, het VU-busje. En dat was natuurlijk op dat moment echt een teken van de verantwoordelijkheid die zij ook wilde nemen voor de samenleving. En daar van mijn oma heb ik geleerd dat een aantal zaken centraal staan in dat denken. En dat is de wederkerigheid. De relatie die je hebt met de ander en ook de verantwoordelijkheid die je hebt naar de ander. Maar ook het feit dat we een relatie hebben met de samenleving. Je doet het niet voor jezelf, je doet het voor de ander. En daar mag je ook weer wat van terugverwachten. En tegelijkertijd gaat het er ook om dat we ook onze talenten gebruiken. Allemaal op onze eigen plek en we hebben ons allemaal hebben elkaar nodig. En ik denk als we die elementen ook weer centraal zetten in de vraagstukken van deze tijd, dat we verder komen in de gesprekken. Uiteindelijk gaat het erom. Het gaat niet om onszelf, het gaat om die ander. Het gaat over het belang van christelijke waarden voor de samenleving en economie. Ik ga daarbij de nadruk leggen op de waarde van de liefde. Ik betoog dat de liefde essentieel is voor het functioneren van de economie. Het verminderen van verschillende belangentegenstellingen. Daarna ga ik in op wat eigenlijk liefde activeert. Dus wat leidt tot liefde, omdat het zo belangrijk is. En dan kom ik uit op geloof en hoop. Ook twee christelijke waarden. En ik ga dan ook verder op in hoe leiderschap die drie waarden, geloof, hoop en liefde, hoe ze die kunnen bevorderen. En dan laat ik zien dat dit essentieel is voor de drie grote maatschappelijke opgaven van dit moment. Het verminderen van mentale druk van mensen. Het vergroten van de waardering voor diversiteit. En het aanpakken van de ecologische problematiek.